Ah? Mas de NTC slaap op die man, ze zag toe. Fruity Beats Production. Rugzak op en dat zag ik je ops. Ze is in die bos en ik kan het niet dots. Allemaal mijn honden zal klaar voor post. Hoe kan zij denken op die meid ook op bots? Ik is gereed want ik sta met een klok. Blok het de scope van ik een van je kop. Ze moet mijn dak van die bullets go vannacht. Weet je hoe storen met die op je hok? Allemaal die game zit ik lang al geklop. Ze moet gebied het, ze biedt ik op fok. Zij zei moet zij kan go step op mijn blok. 1, 2, 3 en toen wordt ik gedropt. Wij leer in die pad en dan zien ze net bof. Nou is er ik wat moet staan op je hof. Dan zie ons allemaal het geel om te mos. Wacht laat ik gewoon mijn schoenen aan zit. Ja dan mijn broer en toen skop ik zijn kop. Zij zal kom niet samen met koppen wat hop. Kijk hoe al allemaal die mensen met top. Slaat ik al 100 gauw hier op je slot. Ja dan mijn broer is net auditief. Moet van myself zijn nie fok. Moet van myself zijn nie fok. Ik is die een wat jou tijd is gevat. Ik kom alleen op de zak op je dak. Niemand die buiten het waar van mij niet. Dus go ik is gestreept met een blok. Vraag maar die honden wat ik is zo blok. Alle wel fietsen, zullen befok. Alle wel fietsen, zullen befok. Jalla het gedank, NTC gaat volop. Kant die NTC staan dan in de klok. They got what you speak, your body's gonna drop. Ik kom aan de speed, niemand kan me stop. Jalla het gedank, NTC gaat volop. Kant die NTC staan dan in de klok. They got what you speak, your body's gonna drop. Ik kom aan de speed, niemand kan me stop. Ze zag toe, is slaap op bij man.